Nou, lieve jongens en meisjes, we gaan zo meteen beginnen met de spelletjes. En de kinderen van groep 8, jullie kunnen straks een kaart pakken van de waslijn. En dan wens ik jullie heel veel plezier met de spelletjes vanochtend. Nou, het is de laatste dag van dit schooljaar en ik ga na de vakantie naar de middelbare school. En dat is wel heel spannend. Best wel leuk, alleen ook best wel spannend. Je gaat die hele klas niet echt meer zien. Spannend, want we gaan na de vakantie naar een hele grote school. Veel groter dan deze school. Maandag heb ik met mijn opa de route had ik alvast even gefietst. Dus ik ben volgens mij wel goed op voorbereid. Wat voor school is het, Joert? Je hem eerst of je hem? Voor mij is het de eerste. Maar volgens mij is het morgen vakantie, toch? Ja. Dus hoe nemen ze deze school dan? Weet ik nog steeds niet. Net volgens mij de laatste school. Kan dat kloppen? Dat kan wel kloppen. We gaan hier zakken en er zit al je voorwerpen in. En jij moet er dus hier wat van voorwerpen erin zitten. Maar wat voor gevoel? Bist du Joert naar school in? Nou ja, wel lekker, want dan herst naar je stap en zo. Dan best wel touwen naar aan het roer. Ja. Achter je herst Michael op scheep zitten en dan was eigenlijk wel weer naar je vrienden.